ben eigenlijk altijd gefascineerd geweest om impact te hebben op de maatschappij. Ik wil iets veranderen in de wereld. Hè. Met de belegingquote een steen in de rivier verleggen, dat zit eigenlijk wel in mij. Dus ik ben een beetje een wereldverbeteraar. Je m'appelle Nico, tout le monde peut me tutoyer. J'ai 51 ans, j'ai habité toute ma jeunesse près de Gand, à Merelbeke. Mais depuis 30 ans, j'habite dans le Brabant flamand, dans un tout petit village, Glabbeek, tout près de Tirlemont. Je suis marié depuis très longtemps déjà avec ma femme, Lisbeth. J'ai une fille de 16 ans qui est en pleine puberté. Il y a très peu de crises de puberté, donc on s'entend assez bien. Mijn vader is ingenieur bouwkunde en heeft mij altijd meegenomen als hij stages of werven moest organiseren voor zijn leerlingen. En dan zag ik hoe aannemers vanuit niets iets maken. Hè. Je veux aider les entrepreneurs dans la construction et dans les autres secteurs aussi à pouvoir s'épanouir dans le monde qui est le nôtre, dans le pays qui est le nôtre, dans les régions de la Belgique. Et donc je pense que je partage cette motivation profonde avec tous les membres de la construction, c'est-à-dire qu'on veut construire quelque chose, qu'on veut laisser un impact, une trace dans la société. J'ai constaté que la plupart, sinon tous les collaborateurs sont très compétents, mais aussi très motivés pour donner le meilleur d'eux-mêmes pour les membres et la Confédération. Et donc, ma valeur ajoutée, mon atout, c'est d'essayer de libérer l'énergie qui se trouve au sein de chaque collaborateur pour qu'il ou elle puisse travailler dans les meilleures conditions. Kunstwerken zijn inderdaad niet alleen schilderijen of beelden. Kunstwerken zijn ook alle soorten, wat men noemt, civiele constructies, bruggen, sluizen. Geeft aan dat de bouw niet alleen een harde technische sector is, maar ook een soort esthetische kant heeft. Hè. Men probeert ook toch altijd mooie dingen af te leveren. Dus de term kunstwerken is wel op zijn plaats. Yes. Dag Sophie, goedemorgen. Ik ben ook fan van Clean Desk. Je hebt in het leven wegsmijters en verzamelaars. Ik ben een wegsmijter. Maar ik omring mij met verzamelaars. Dat geeft dan chance als ik iets moet recupereren, dat er nog iemand is die het heeft. Il y a 4 défis, 4 évolutions qui vont bouleverser le monde de la construction. Et le premier élément, c'est celui de local, parce que la construction, c'est par excellence le secteur local. Le deuxième élément, c'est la durabilité. Repenser toute la construction dès le début pour être totalement circulaire tout au long de son cycle de vie. Le troisième élément, c'est celui de la digitalisation. Toutes les digitalisations vont nous permettre non seulement de planifier mieux les chantiers et les constructions, mais aussi d'exploiter les bâtiments et les constructions à distance, de faire de la maintenance prédictive et tout ça. Finalement, il y a l'industrialisation, donc c'est le préfab 2.0, la préfabrication. Er moet de komende jaren heel veel vernieuwd worden in infrastructuur, nieuwe scholen, nieuwe wegen en dergelijke meer. En wij zijn er klaar voor, er is ook veel Europees geld daarvoor beschikbaar. Wat wij voornamelijk verwachten is dat dat geld ook effectief rap in de markt wordt gezet, dat de overheidsopdrachten voor al die investeringen rap worden gelanceerd. Om al die werven uit te voeren gaan we nog veel meer dan vandaag, nog veel meer mensen nodig hebben. We hebben vandaag al 18.000 vacatures. Dus de arbeidsreserve, de werklozen en de inactieven die er zijn, en er zijn er heel veel in België en in zijn regio's, die moeten zo veel meer dan vandaag en veel rapper geactiveerd worden en dat zonder taboes. Binnenkort verlaten we dit gebouw. Ik heb hier zelf minder dan een jaar gezeten, dus ik heb daar weinig binding mee, maar ik weet wel dat dit historisch een zeer belangrijk gebouw is voor de Confederatie, voor haar leden. Maar degenen die al in het nieuw gebouw zijn geweest zijn super enthousiast, want het nieuw gebouw gaat 10 keer aangenamer en leuker zijn om in te werken dan dit gebouw.
zal veel gelijkenis zijn, want Robert heeft een enorme erfenis opgebouwd en die wil ik ook respecteren. Inhoudelijk heeft hij heel veel zaken gerealiseerd voor de Confederatie. Natuurlijk naar leiderschapsstijl, ik ben een andere generatie, een ander karakter. Dan zal ik dat natuurlijk wel anders doen dan Robert. Hè. Heel concreet voorbeeld, de meeste mensen zeggen meneer Meulenaar, monsieur de Meulenaar. Mij mogen ze allemaal Nico noemen, maar dat is het kleinste verschil. Voor de rest denk ik zal het eerder een evolutie zijn dan een revolutie. Ik zou dan eigenlijk liefst hebben dat de tafel zo staat en de deur open, dat ik tenminste nog hier in connectie ben met de medewerkers. Ja, het is een beetje veel verandering in één keer, het is puur toeval, maar het is wel een belangrijk moment. En vandaar dat ik blij ben dat de voorbereidingen goed lopen. En voor mij is het ook een uniek momentum om inderdaad alle veranderingen in één keer goed te begeleiden, om te zorgen dat de mensen nog aangenamer kunnen werken hier op de Confederatie.